Welkom bij de uitreiking van de Spinoza-premies 2017. Waar het vandaag om gaat is het succes, de inspiratie, de creativiteit, de verbinding. Het is een feest van de wetenschap. Meer dan voorheen zullen wij in de toekomst belangrijke ontwikkelingen proberen te identificeren en te stimuleren. Want zij vormen het begin van de wetenschappelijke revolutie. Want uw werk wordt gedreven om steeds verder te kijken, om onze kennis te vergroten en daarmee de wereld te veranderen. Waar het vandaag om gaat is de Spinoza-premie en onze Spinoza-laureaten. Hoe kun je nou de ene cel van een andere cel onderscheiden? Nou, die technologie hebben wij ontwikkeld de laatste 5-10 jaar. Eiwitten, dat zijn de kleine moleculaire machientjes die in onze cellen van alle functies verrichten. Ik ben dan mechanische stabiliteit te denken of beweging. In elke cel zit dezelfde DNA, hetzelfde genoom. Maar toch is de ene cel een hartcel, de andere is een longcel. Is het nou echt zo dat ze alleen maar domme dingen doen? Of is het misschien ook ergens goed voor? En zij zijn misschien wel degene die in de toekomst de wereld veranderen. Dames en heren, geeft u ze nog één keer een groot applaus. Al deze fantastische winnaars.